Onder het motto Euromode presenteerde de Nederlandse damesconfectie-industrie in het Rijgebouw in Amsterdam haar collectie voor de aanstaande lente. Zo'n Nederlandse lente kan wel eens meevallen, maar meestal is hij nogal nat. Vandaar dat er ook gezorgd is voor elegante regenkleding. Tot even over de knie gehuld in ruim vallende voorjaarsjurkjes flaneerden mannequins door de rij die herschapen was in een groot winkelcentrum, waar de confectie-industrieën hun modellen hadden uitgesteld voor de detailisten die op deze vakbeurs kwamen kopen. Voortdurend was onze camera een en al lens voor al het fraais dat hier werd tentoongesteld. Er werden weer goede zaken gedaan tijdens de Dakova, zowel door de fabrikanten als door de winkeliers, die dankzij deze beurs ervoor konden zorgen dat de vrouw modieus gekleed kan gaan in de lente van 1959. Dit leren ei was een felbegeerd voorwerp tijdens de eerste ontmoeting van de nationale rugbyploegen van Nederland en West-Duitsland die in Eindhoven plaatsvond. 800 toeschouwers zagen hoe het witte Duitse 15-tal de oranjehemden vuil en onze ploeg inmaakte. De gasten slaagden er al spoedig in door de Nederlandse verdediging te breken en de bal achter de doellijn op de grond te deponeren, wat een try wordt genoemd, die 3 punten oplevert. Het oranje team werd slechts bij uitzondering, en dan maar voor zeer korte tijd, op de Duitse speelhelft toegelaten. Voor de rust maakten onze Oosterburen 3 maal een try. En zo'n try geeft recht op een doelschop. Eenmaal was zo'n doelschot raak en dat betekende weer 2 punten extra voor de tegenstanders. Met een achterstand van 11-0 kregen de Nederlanders ook na de hervatting nog vele aanvallen te verduren. En het ging er daarbij warm aan toe, zo warm zelfs dat de damp er vanaf sloeg. Ons 15-tal werd finaal gevloerd. Duitsland, dat verrassend sterk voor de dag was gekomen, won de strijd met 24-0. Een zege waar tegenover de oranjehemden alleen maar 15 sportieve handdrukken konden stellen. 80 barkeepers streden gedurende 2 dagen in Amsterdam om het cocktailkampioenschap van Nederland. Ze maakten in totaal 724 drankjes klaar, die stuk voor stuk beoordeeld werden door een jury van 4 fijnproevers die met de rug naar de deelnemers toe zaten. De cocktails van de heer Van Cordeel verwekten ware opschudding. Gezien de enorme hoeveelheid geestrijk vocht en de aanwezigheid van tientallen toeschouwers gaf de jury er de voorkeur aan met mondjesmaat te keuren. Voor zijn zeer appetijtelijke cocktail kreeg de heer Van Cordeel een fraaie beker en een fractie van een kus. En daar moest hij het dan maar mee doen. Een nogal oude Amerikaanse sportwagen leverde op het circuit van Zandvoort een Sinterklaasachtig pakje af dat tot veler verrassing de eerste Nederlandse sportwagen bleek te bevatten. Dit leuke autootje heeft een carrosserie van plastic en dat betekent geen deuken meer en dus ook geen uitdeuken. Helemaal Nederlands is hij nog niet, want de motor komt uit het buitenland. De eersteling werd geprobeerd door de Nederlandse coureur Gaudin de Beaufort, die er 135 km per uur uithaalde. Daar komt Sinterklaas, riepen de Hagenaartjes toen de gemijterde schaduw over de rijen ging. Die stonden opgesteld langs de route die de grote weldoener bij zijn intocht in de Hofstad volgde. Overal in de residentie veroorzaakte de komst van de Goedheiligman grote opwinding. Zij die niet langs de bisschoppelijke route woonden, hadden zich onder meer verzameld op en rond het monument van plein 1813. Sinterklaas hield hier even stil bij het departement van Dr. Drees, die ongetwijfeld ook wel iets op zijn verlanglijstje heeft.
Op zijn zegetocht werd de bisschop begeleid door de harmonie van een oliemaatschappij, vandaar dat alles zo gesmeerd liep. Kijk eens, wat zeg je nou tegen Sinterklaas? Krijgt Sinterklaas ook een handje van je? Zo goed hoor. En jij, hoe oud ben jij al? 11 jaar. Jij bent een flinke jongen hoor. Krijgt Sinterklaas een handje van je? Ik hoop dat je er maar veel plezier van mag hebben. Helemaal ondersteboven verlieten de jongens en meisjes de ambassade weer, waar het in de goede zin des woords Spaans was toegegaan. Tijdens dit unieke uurtje waren honderden buiten blijven wachten, want de Sint was gekomen. En met hem de mooiste tijd van het jaar.